De cursus portretschilderen van Anke Wijnja uit Dokkum is weer begonnen. En een aantal mensen had zich daarvoor aangemeld. Nou, het is heel divers. Ik heb er een aantal bij die heel volle ervaring hebben. Die hier bij mij op les binnen, maar misschien daarvoor ik al teken- of schilderervaring heb. En ik heb een paar cursisten erbij die het correct begonnen ben vorige week. En die het wel affiniteit hebben met het tekenen. Want ja, dan kiest ik net zo snel voor natuurlijk. Maar misschien had hij het vroeger op school voor het lezen. Maar wel creatieve gevoel en graag weer iets doen willen. Maar wat maakt het schilderen van portretten zo leuk? Het mooie ervan is als het begint met een opzet van een schilderij. En dan wordt iemand natuurlijk gelijkend krijgen. En vooral die emotie, die blik en de uitdrukking en het kenmerkende karakter was eruit halen. Nou, en dat uiteindelijk slaagt, ja, dat is natuurlijk het allermooiste wat er is. En dan begint met een wit doek en uiteindelijk na een paar uur stiet er wat op. En dan denk je van, goh, wat gebeurt er eigenlijk en wat heb je nou creëert. En ja, het mooiste is als de persoonlijkheid erin krijgen is. Dit is een portret wat we schilderen van wat Anke dan u ophoudt. Of bij mij zelf worden dingen uit ziekje. Dus we hebben wel familie die we schilderen. Dat is moeilijker dan dit, want dit is dus een portret, het is net in eigen. Dus dat is makkelijker. Ik ben begonnen in acrylverf te schilderen en ben nu bezig met olieverf. Het is een beetje zoeken. In het begin moet je even zoeken van hoe ga je te werk. Dus ja, je zet eerst wat kleuren op, wat donkere. En lichte tinten zoek je op. En zo langzaam ga je het portret opbouwen. Dat je de uitdrukking van de mensen krijgt van het gezicht en de ogen te tekenen en alles. Dat vind ik dat je wat in ziet. Dat vind ik het mooiste ervan. Anke is zelf kunstschilder en schildert zelf ook graag portretschilderijen. Er zijn wel verschillende, werd ik wel wat meer. Maar vooral de eerste portretten werd ik heel erg in het experimenteren bij het materiaal en dergelijke. En ik heb een portret van Wilhelmina maken van mijn modellen. Wat mijzelf ook heel erg raken in het schilderproces. Werd ik zelf ook heel erg verrast van mezelf. Dat had inmiddels een oren eigenaar. En dat vond ik dan ook wel weer heel erg moeilijk om dat aan te staan steeds. Maar toen wilde het wel op een heel mooi plakje terug te komen. Maar dat is toch iets van diezelf, hè? Dus in mijn opdrachten, dan weet ik gewoon, dat gaat naar de opdrachtjouwer. Dus dan ben je er in die zin ik oors mee bezig. Maar daarom vind ik het altijd nog heel spannend. Van, dat proces van het is kleren. En dan, wat vindt diegene ervan? De cursisten zijn me altijd blij met Anke haar hulp en ze zorgen zeker voor uitgang. Anke begon dus hier in 2018 en dat gaat steeds beter. De eerste die ik zag, die was een alien en nu is het echt wordt het een portret, dus het gaat steeds beter.